2 jaar geleden vond de eerste editie plaats van het culturele festival Oproer, de opening van het culturele seizoen in Remun. De voorbereidingen voor de editie van 2015 zijn inmiddels al in volle gang. Oproer is een evenement waar wij iedereen een podium willen bieden in Roermond. Het is even de start van het culturele seizoen hier in de regio. De organisatie van Oproer is nog op zoek naar deelnemers en vrijwilligers. Nou, wat wij nog op dit moment heel erg nodig hebben zijn actie wat graag willen spelen. Eigenlijk alle Roermondenaren die een podium zoeken. Wij hebben vooral op die 2 dagen, op vrijdag en zaterdag 11 en 12 september, hebben wij een heel podium voor jullie beschikbaar. Nou, straatmuzikanten zijn welkom, bands zijn welkom, beeldende kunstenaars zijn welkom, levende standbeelden zijn welkom. Als je wat kunt, ben je welkom. Daar komt het eigenlijk wel op neer. Voor alle talenten hebben wij wel een podiumplekje of regelen wij een podiumplekje. En waar kunnen we ons opgeven? Nou, dat kan via de website van ons, oproer.eu of oproermond.nl. Daar kan je op je aanmelden en dan kun je zo even alle gegevens invullen.